Onder luid applaus krijgt Mark Schavers de Gouden Boekenuil uit handen van de jury. 13 jaar werkte de schrijver uit Leopoldsburg aan zijn boek Orgelman. Dit is een hele bekroning. Ontzettend blij. Hè? Het is vooral bekendheid voor het boek toch ook. En ik heb er jaren aan gesleurd om het klaar te krijgen. Dus dat vind ik het belangrijkste, dat het boek zijn weg zal vinden. En dan zit ik ondertussen in de wolken. Orgelman vertelt het levensverhaal van de Duitse-Joodse kunstenaar Felix Nussbaum. Die vluchtte naar ons land net voor de Tweede Wereldoorlog. In 1944 wordt hij op de laatste trein van de Dossij-kazerne naar Auschwitz gezet. Daar sterft hij ook. Zijn schilderijen tonen de verschrikkingen die hij meemaakte. Hij is onze Anne Frank omdat hij als Jood ondergedoken zat in Brussel. En hij schreef geen dagboek, maar hij documenteerde zijn eigen leven met schilderijen. En dat is fantastisch om op die manier mee te kunnen kijken in de omstandigheden van zo'n Jood in de oorlog. Maar wij hebben het achterhuis niet bewaard, maar afgebroken. En ja, ik heb het een beetje proberen op papier weer op te bouwen. En dat is nu bekroond. En dat vind ik fantastisch. Mark Schavers werd geboren in Leopoldsburg en vertrok na zijn studies naar Leuven, waar hij nu nog woont. Hij is de eerste Belgische schrijver die de Gouden Boekenuil wint sinds 2003. Schavers wint zo €25.000.